Criminele activiteiten zijn zich aan het verplaatsen van grote havens naar jachthavens, is de vrees. Wat wij bijvoorbeeld waarnemen is dat grote containerschepen ook bijvoorbeeld drugs dumpen, die dan weer met kleine bootjes afgevoerd worden naar de jachthavens. En verder in deze Zeeland nu. Zeeuwen hebben nog steeds te veel restafval. En Tian de Vries wil een belt in iedere gewichtsklasse. Goedenavond. Nu politie en justitie vol inzetten op de bestrijding van criminele activiteiten zoals drugsmokkel in de grotere havens in Zeeland, is de vrees dat criminelen zich richten op kleinere jachthavens. In Ierseke investeren ze daarom €50.000 in beveiligingscamera's in de jachthaven. Wat voor dingen gebeuren hier dan zoals nachts? Vorig jaar is er een melding binnengekomen om een bootje die om 3 uur binnenkwam en weer eruit ging, een half uurtje later. Die zal niet voor het dorp zijn gekomen hier. Nee, ik denk het ook niet. Nee helaas. Wie denkt aan havens en criminaliteit, denkt al snel aan Vlissingen, aan containers en aan drugs. Niet zo snel aan de jachthaven hier in Ierseke. Maar toch zijn er signalen dat ook in jachthavens de criminaliteit toeneemt. En daarom nemen ze hier in Ierseke maatregelen. Kijk, wat wij zien is dat als het toezicht toeneemt in de grote havens, en dat gebeurt en dat is ook goed, maar dat er altijd een soort waterbedeffect ook is. En wat wij bijvoorbeeld waarnemen is dat grote containerschepen ook bijvoorbeeld drugs dumpen, die dan weer met kleine bootjes afgevoerd worden naar de jachthavens. Dus ook al hebben we dat beeld niet compleet, wij denken wel dat jachthavens een prima plek zijn om allerlei activiteiten over te nemen die anders in de grote havens wellicht plaatsvinden. Hoe kunnen we deze jachthaven nog veiliger maken? Nou, sowieso door camera's bij de haveningangen te plaatsen. En die we dan echt constant in de gaten kunnen houden. Voor verdachte praktijken. Wat is er afgelopen jaren al veranderd om de jachthaven veiliger te maken? We hebben natuurlijk al een camerasysteem. En die staan op de poorten van de haven zelf. We hebben een druppelsysteem om binnen te komen voor de vaste liggers. En voor de passanten die krijgen dan bij het afrekenen passantencode, waar ze ook mee in de poort kunnen en weer naar de jacht kunnen, boten kunnen. Je komt niet zomaar meer de haven binnen zo? Nee, als het goed is niet. Nee. Verslaggever Rick Bol staat in de jachthaven van Ierseke. Rick, we hoorden net dus dat er kleinere bootjes gebruikt worden om drugs op te halen die containerschepen dan droppen. Maar criminelen gebruiken jachthavens ook op andere manieren? Ja, volgens deskundigen gebruiken ze het ook om geld wit te wassen door bijvoorbeeld zwart geld in boten te steken en die vervolgens weer te verhuren, waardoor je dus legale inkomsten hebt. Maar dat geld in boten steken, dat doen ze eigenlijk ook letterlijk door de boten bijvoorbeeld te gebruiken als opslagplek voor geld of voor drugs of voor stiekeme ontmoetingsplek voor criminele ontmoetingen. Ja, en dat willen ze voor zijn in Ierseke met die camera's. Ja, ze zeggen eigenlijk dat ze nog niet een goed beeld hebben van wie of wat er zich hier in de haven begeeft. Ze hebben de afgelopen tijd een veiligheidsscan gemaakt samen met de ondernemers en de bezoekers van de haven hier, maar ook met de politie. En daaruit kwam vooral naar voren dat ze niet zo goed wisten wie er hier allemaal langskwam. En dat willen ze dus verbeteren met die camera's, maar ook door meer registratie en bijvoorbeeld dat je hier niet meer met cash mag betalen. We hebben nu gezien hoe ze dat in Ierseke gaan aanpakken, maar speelt dit ook in de rest van Zeeland? Ja, zeker. En Ierseke dient ook als voorbeeld voor de rest van Zeeland. Dat is ook onderdeel van die subsidie, een van de voorwaarden voor die subsidie. En ze gaan ook kijken hoe het hier in Ierseke gaat en daar leren ze van en dan nemen ze dat mee voor de rest van Zeeland. Rick Bolt vanuit Ierseke, dankjewel. De gemeente Vlissingen begint een campagne voor Meld Misdaad Anoniem. En dat is naar aanleiding van een reeks schietincidenten in het vorige jaar. Het ultieme doel is veiligheid op straat, veilige woonomgeving. Begin maart besloot de burgemeester het veiligheidsrisicogebied te verlengen tot september. Houdt in dat er in het middengebied nog een half jaar preventief gefouilleerd kan worden. En daar komt nu dus een nieuwe maatregel bij. Of eigenlijk een soort hulpmiddel voor de politie. Meld misdaad anoniem. Waarbij burgers iets verdachts kunnen melden zonder dat ze daar meteen gevaar bij lopen.
Wij richten ons in eerste instantie op jongvolwassenen. Dat betekent dat we de kring rondom jongvolwassenen nu aanspreken. Hey, als je opvallende dingen ziet, als je denkt van hey, loopt die nou met een wapen rond of niet, dat je dat echt ook gewoon meldt. Vorig jaar maakten inwoners in totaal 80 meldingen en de gemeente hoopt dat er dit jaar een stuk meer binnenkomen. 2 schepen zijn afgelopen nacht op elkaar gebotst op de Westerschelde en dat gebeurde ter hoogte van Terneuzen. Een Duitse tanker kwam in botsing met een containerschip dat vaart onder Liberiaanse vlag. Volgens Rijkswaterstaat gaat het om een lichte aanvaring. En de tanker is na de aanvaring voor onderzoek naar de haven in Terneuzen gebracht en vanochtend vertrok de tanker weer. Het lukt Zeeuwen maar niet om onder de 100 kilo restafval per inwoner per jaar te komen, terwijl dat wel de doelstelling is. Dat blijkt uit cijfers van de OLAS, die het afval in Zeeland verwerkt. Bij 8 van de 13 gemeentes blijft het aantal kilo's restafval per inwoner toenemen of gelijk. Hier werden geen maatregelen genomen om het restafval te verminderen en dat valt op in de cijfers. Gemeenten die maatregelen getroffen hebben afgelopen jaren, dat die het naar verhouding veel beter doen dan de gemeenten die geen maatregelen opgenomen hebben. En dat gemeentes die systemen op elkaar gestapeld hebben, dus je moet betalen voor het paar keer dat je restafval aanbiedt, dat is met DIFTAR. Of gemeentes waar ze minder vaak het restafval op gaan halen, 1 keer in de 4 weken. Dat heet laag frequent inzamelen en ja, dat levert goede resultaten op. In 5 gemeentes daalt het aantal kilo's flink, maar onder de 100 kilo komen blijft een uitdaging. We produceren nog te veel afval, we kopen nog te veel dingen, gooien te veel dingen weg. Maar we scheiden het afval ook nog niet op een voldoende manier. Als we dit met z'n allen wel zouden doen, dan is die 100 kilo volgens Marinissen zeker haalbaar. Ja, we weten uit de sorteeranalyses die we uitvoeren op het restafval dat dat zou moeten kunnen. Dus als je alle stoffen die er niet in het restafval thuis horen eruit haalt, dan kom je zeker op 30 kilo uit. Dus dan kan het makkelijk. Vanaf 2028 moeten mensen meer gaan betalen voor hun afval vanwege een CO2-heffing. Marinissen hoopt dat de afvalberg daardoor kleiner wordt. De Zeeuws-Vlaamse gemeenten hebben niks gedaan om de Milieuinspectiedienst RUT te behouden. Dat zegt provinciebestuurder Dick van der Velde. De RUT verhuist van Terneuzen naar Middelburg als het huurcontract in het stadhuis van Terneuzen ten einde loopt. De verhuizing is tegen de zin van de Zeeuws-Vlaamse gemeenten die banen verloren zien gaan. Maar volgens gedeputeerde Van der Velde hebben de Zeeuws-Vlaamse gemeenten zelf ook geen vervangende kantoorruimte aangeboden. De politie heeft bij een controle 70 bestuurders bekeurd voor bellen achter het stuur. Agenten controleerden onder meer op de A58 en bij Terneuzen. En dat gebeurde met een speciale camera die signaleert wanneer een bestuurder een telefoon vast heeft. En zo'n bekeuring kost dan €430. Een van de bestuurders werd binnen 10 minuten 2 keer bekeurd. De politie heeft een 15-jarig meisje aangehouden die betrokken zou zijn bij babbeltrucs in Heinkensand en 's-Heerenhoek. Het meisje is aangehouden in Bergen op Zoom. Slachtoffers werden benaderd door nepagenten, waarna het meisje waardevolle spullen zou hebben opgehaald bij de veelal oudere slachtoffers. En deze week kwamen er meerdere meldingen binnen van bezorgde inwoners van Heinkensand, 's-Heerenhoek en omgeving. Die waren benaderd door zo'n nepagent. Kickbokser Tian de Vries verloor nog nooit een wedstrijd, maar toch heeft hij in Goes iets goed te maken. Vorig jaar eindigde zijn wereldtitelgevecht voor eigen publiek, ondanks een knock-out, onbeslist. De tweevoudig wereldkampioen uit Borselen kan morgen in het Omnium iets presteren wat nog geen enkele andere kickbokser bij de wedstrijden van Enfusion is gelukt. 3 belts pakken in 3 verschillende gewichtsklassen. Ik heb er zin in. We zijn volle bak aan het trainen. We hebben hier en daar wat blessures, maar die gaan me niet tegenhouden. We gaan hem gewoon knock-out slaan. Wat voor blessures heb je gehad of heb je? Ja, dat blijft nog even geheim tot na de partijen. Want er komen nog meerdere partijen aan. Moeten we niet te veel weggeven. Tarzan de Vries! Te beginnen dus in Goes, morgenavond in het Omnium. Daar vecht de Vries opnieuw voor een wereldtitel. Vorig jaar stond hij er ook, sloeg hij zijn tegenstander in de eerste ronde knock-out, maar eindigde de partij na een vermeende elleboogstoot in een anticlimax. En dan zien we hier dat de Vries met zijn elleboog zijn tegenstander knock-out slaat. En dat mag niet. Er komt dus geen winnaar. Ik snap dat er regels zijn en het was ook gewoon een illegal blow sowieso. Maar ik reken het gewoon als een knock-out. Voor mij in mijn hoofd is het geen no contest, het is gewoon een knock-out. Ik
Ik snap dat hij als een no-contest gerekend wordt, daar heb ik ook alle respect voor. Maar deze keer gaat hij gewoon zwaar plat en legaal. Dus dat komt helemaal goed. Na 27 partijen is de Vries nog altijd ongeslagen. Bovendien won hij bijna elke keer op knockout. Het maakt hem de te kloppen man op dit moment. In Goes staat hij in de gewichtsklasse middleweight tegenover landgenoot Max Wekers. Wekers heeft gezegd dat hij de Vries wel eens kan gaan verrassen. Ja, maar dat zeggen ze altijd. Kijk, als je een kickbokser bent en je zegt van tevoren ik ga verliezen, dan ga je het al helemaal niet winnen natuurlijk. Of een topsporter sowieso, in alles in het leven geldt het gewoon zo. Je weet het nooit natuurlijk, hè. Ik moet hem ook niet onderschatten. Het is een jongen, hij heeft hard getraind, zeker op mijn gewicht. Als je een keer op een stoot loopt die je niet ziet aankomen. We moeten hem niet onderschatten, maar ik geef hem een hele kleine kans. De uit Borselen afkomstige kickbokser is al regerend wereldkampioen bij Enfusion in 2 gewichtsklassen. Als de Vries morgen wint, wordt hij de eerste drievoudig kampioen bij de kickboksorganisatie. Volgens mij was ik al de eerste met 2 belts tegelijk in Enfusion. Ik ga nu de eerste zijn met 3 belts tegelijk in Enfusion. Dus dat is wel gewoon cool om de eerste met 3 belts in 3 verschillende gewichtsklassen te hebben. Gesteund door 1500 Zeeuwen moet dat wat vorig jaar bijna lukte, de belt voor eigen publiek pakken, nu dus alsnog gebeuren. De Vries kijkt uit naar zijn thuiswedstrijd. Ja, het is wel gewoon gaaf, weet je. Kijk, ik zeg ook altijd, ik ben een trotse Zeeuw, maar geen trotse Nederlander. Ik ben echt heel trots op Zeeland. Het gaat een bloedbad worden, maar wel een mooi bloedbad. En je kan het echt niet missen. Hoes. Het was vandaag een grijze dag met temperaturen tussen de 10 en 12 graden. Op sommige plaatsen daar was af en toe een klein buitje, zoals hier in Vlissingen. Morgen wordt beslist zonniger, maar niet echt warmer. Zondag dan weer kans op een buitje. Maar de temperaturen gaan daarna wel weer iets omhoog kruipen. En tot zover. Graag tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu. Dan ook weer met het weekoverzicht. En alvast een fijn weekend.